Hey, hallo allemaal en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog, een nieuwe video hier op It's Ultrex, de enige echte. We staan hier in de Maaswijk staan we en we gaan de tweede spijkenissenvlucht gaan we doen. En ik ben hier samen met... Hey, en leuk dat je kijkt naar een nieuwe spijkenissenjacht. Mooi, ja. En Ramonski. De enige echte Ramonski. Oh, nee. Kevin, wat is jouw sterke kracht? Ik heb geen idee. Rennen? Oké. Conditie. Mijn conditie is heel goed. Ja, weet ik. Strategie. Wooskala. Wooskala. Mijn strategie is... Strategie. En van die dingen. Ja, daar ben ik heel goed in. Strategie is mij heel goed. Ga gewoon weg. Ga gewoon dood. Wat is dat grapje dan? Ga gewoon kapot, jij. Ja. Doeipunt. Nou jongens, we zijn in de Maaswijk. Hier heb je het winkelcentrum Maaswijk. En we gaan hier in Maaswijk gaan we de tweede spijkenissenvlucht van dit jaar gaan we opnemen. Spijkenissenvlucht, spijkenissenjacht. Dus we gaan de tweede aflevering opnemen. Samen met Kevin, Joost, Ramon en ik. Nou, we hebben er net, we moesten wachten op Joost. Want die kwam wat later, want die kwam helemaal uit Gelderland. Was even weg geweest op visite, familievisite. Dus we moesten even op hem wachten. En jongens, we hebben alvast een loting gedaan. De loting is als volgt. Ik en Joost gaan op jacht. En Kevin en Ramon gaan op de vlucht. Ramon gaat op de vlucht. Nou, ik wens jullie allemaal weer veel plezier. Maar kijk, ik ben weer benieuwd wat het wordt. Nou is een keertje wat anders. Kijk, ik ga even zo. Zo, dan zien jullie gelijk op de Maaswijk staan. We gaan weer een uur lang gaan we spelen. De deelnemers zijn bekend dus. En we gaan er weer gewoon een leuke spijkenissenvlucht van maken. Ik wens jullie allemaal veel plezier met kijken. We gaan, ik heb in ieder geval de camera's doen we weer op hetzelfde moment aan en uitzetten. Dat is het makkelijkste. Nou ging dat verleden keer niet helemaal met Kevin. Maar ik heb vorige aflevering toch een leuke video ervan kunnen maken. Het ging best wel allemaal geleidelijk in elkaar over. Ik heb nu ook een beetje strategie hoe ik dat moet editen. Maar het gaat allemaal goed komen, jongens. En hebben jullie er een beetje zin in? Ja, zeker. We maken er een mooie actie van. Zullen we waar is Kevin? Waar is Kevin? Waar is Kevin? Ja, daar zijn we geen zin in. Jongens, we zijn begonnen. Ik heb even mijn muts op gedaan en mijn sjaal om gedaan. En we hebben de camera's tegelijkertijd aangezet. Dan is nu het moment dat we gaan starten. We gaan beginnen met de tweede aflevering van de spijkenissenvluchtjacht. Spijkenissenvluchtjacht. Dus jij zit erbij. Moet jij nou ook nog op dat startknopje drukken? Of dat kan jij niet. Dat kan alleen Joost. Oké, jongens, dan gaan we nu gaan we starten. We gaan aftellen van 5 naar 0. We gaan eerst even kijken of dat iedereen klaar is. Ramon, ben jij er klaar voor, jongen? Yes. Oké. Kevinski, ben jij klaar? Nee. Nou, dan ben je toch altijd klaar. Joost, ben jij er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Ik ben er ook klaar voor. Dan gaan we starten. 5, 4, 3... 2, 1, ja! Ja, je kan rustig aanlopen hoor. Maar het spel is al gestart. Ja, dat is ook. Ik ging harder dan mij rennen, man. Ja, ik ga rennen. 5 minuten gewonnen. Dat mag gewoon een gaten worden. Hij moet er gewoon 5 minuten lang doorknallen. En daarna kunnen we dat voor rustig aan doen.
Dus ook even de tactiek bespreken. Even zeker over. Nou, het begint wel al. Oh, kom maar man. Gaan we rechtdoor. Rechtdoor, ja, die kant. Even kijken hoeveel we nog over hebben. Ja, maar het is van weg even niet. We hebben nog 3. Wauw, gooi 3 minuten. 20 seconden dat we nog wat wordt. Rechtdoor, Ramon. Pas maar rechtdoor. Kom. Oké, Ramon. Het is misschien nog geen tijd, maar... Nee. Het is even... Ik heb nou weer geen conditie, man. Nee. Niet te doen. Nee, het is niet te doen. Zelf ook onze conditie. Ja. Conditie. Tactiek. Hoe gaan we het doen? We gaan zigzaggen lopen, heen en weer. Ik denk dat we op een gegeven moment ergens op moeten... Ja, niet in ieder geval de straat, maar van een paar straten natuurlijk. Gewoon heen en weer lopen. Ja, dan dus, moeten we... We moeten op een goede punt moeten we stoppen. Ja. Zodat ze niet weten welke kant op gaan. Ja, ik zal even kijken hoe ver het nog is. Ja, ik denk dat we proberen de weggetjes te vinden om zoveel mogelijk een beetje... Even vasthouden. Natuurlijk. Maar het is wel zo'n hè? Helemaal goed. Ja, dan zo. Zijn we bij de Maas over nu? Ja. Nou, zoals jullie kunnen zien, dan is even Kevin even tussen even wat kijken van hoe we vatten. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We gaan beginnen, jongens. Wat is de eerste locatie? Je moet hem even inzoomen. Je moet hem zo even inzoomen met je handen. Ja, dan kan je hem inzoomen. Waar zijn ze? Dat is Leeuwarden en Amsterdam. Daar is hij, daar. Hij is in de buurt van... je kunt hem nog verder inzoomen, je kunt hem nog verder inzoomen. Hun zijn achteraan gelopen. Ze zijn even kijken, Henriette Vrezenstraat. Oké. Even kijken, want hier is dat die... Dat is weg. Dat is die kant op. Ja. Nou jongens, dat is het. We gaan beginnen met de tweede aflevering van Spijkenissenvlucht. We gaan kijken of dat Kevin en Ramon, of dat we die te pakken kunnen krijgen in de tweede aflevering van Spijkenissenvlucht. En ze zijn hier achter ergens, zijn ze. En we moeten ze proberen te pakken. We lopen nu langs het winkelcentrum Maaswijk. En ik denk dat ze hier ergens achter zijn. Zo en dan die weg gaan. Oké. Dit is het winkelcentrum Maaswijk. Hè? Ja. Henriette van der Meistraat zijn we in Maaswijk. En ik heb het weer benauwd. Oh, ik heb het benauwd. Ja, de conditie. Ja, jij wel. Ik niet.
De spel doet een nieuwtje. Nieuw hebben we. Ja, dus als we wat voor... We gaan winnen, Ramon. Ja, we gaan ons best doen. We gaan het volmaken. Ja. Ook als we ons niet vinden. Ja, precies. Want het is inderdaad dat we even de groep inhouden, dat dat goed komt. Oh, 20 seconden. Oh ja, dat is inderdaad al niet verkeerd. Het heeft toch wel weer zo'n goede dingen, ja. Dat is helemaal mooi, mooi. Het kan maar beter wezen. Juist. Eens even kijken, hè. Ja, oh, volgende keer kunnen we wel rechtdoor. Oh ja. Oké. Okay. Ja, in principe... 2, 1. Locatie is verzonden. Okay. Rennen. Oké, daar gaan we weer. Daar gaan we weer. Even potje rennen. Ik ben benieuwd hoe Kevin en Ramon het ervan afbrengen. Hier achter me zie je het Twicocentrum. We zijn dus langs het Twicocentrum doorgelopen. En naar rechts. Oké. Nou, dat is wel makkelijker ten opzichte van vorige keer. Vorige keer moest ik de camera bedienen en de telefoon. En ja, was nogal een probleem. Maar nu is het wel makkelijker als je met 2 tegen 2 bent. Dan kan de ene camera bedienen en de andere die kan dan de telefoon bedienen. Die kan zeg maar navigeren waar we precies zijn. Die kan ook een beetje de route uitstippelen van daar en daar is die ongeveer. En zover moeten we lopen. Terwijl mijn sjaal omvalt. Ja. Goeie vraag. Goed. Vreselijk, niet te doen. Vreselijk. Ik kan niet hard praten. Ik zal niet hard praten. Want als je ons hoort. Hier liepen ze er net, hè? Ja, hier precies. Hier waren ze er net. Henriette Vreesestraat. En hier liepen ze op dit punt. En we krijgen over een 30 seconden. Krijgen we een nieuwe datum te, of een nieuwe locatie te zien waar ze zich bevinden. Dus ik ben reuze benieuwd. Ik ben heel rustig. Want ze kunnen horen. Als je te ver bent. En daarom gaan we expres wat langzamer praten. Ze kunnen alle kanten op gegaan zijn. Hier hebben we een school. Waar zijn ze? We zijn voor mij dichtbij in de buurt. Oh, ze zijn toch die kant op. Ze zijn die kant op gegaan. We lopen terug. Ze zijn die kant op gelopen. Dus het is gewoon nou een kwestie. Het is gewoon een kwestie van ze flink opjagen. En ze flink zo moeilijk mogelijk maken om Kevin was het de vorige aflevering goed gelukt om hem flink op te jagen. En dat moeten we eigenlijk met hun ook doen. Ik zag daar iemand rennen daar zo. Ik zag daar iemand rennen net bij dat verkeersbord. Zag ik iemand rennen. Het kan ook iemand anders geweest zijn, maar ik zag iemand. Leek of dat iemand daar aan het rennen was. En we gaan het zien, jongens. We gaan het zien. Terwijl we echt in de middle of nowhere lopen tussen de huizen van de Maaswijk. De Maaswijk is best groot. Ik weet niet of het groter is als Waterland. Maar het zijn allemaal verschillende soorten huizen. Je ziet het hier ook.
Het zijn allemaal soorten. Dus ik ben reuze benieuwd. En we gaan zo proberen te pakken, jongens. Ze moeten het gewoon kunnen. We moeten ze gewoon hebben kunnen pakken. We moeten ze pakken. Ze zijn hier dus achter in deze wijk zijn ze inmiddels. En daar ongeveer ergens moeten ze zijn. Er komt een bus aan en een auto, dus ik ga snel rennen. Als goed kunnen we dadelijk tijd tussen thuis door. Niet te doen, vreselijk. Ja. Oh, ik voel mijn poten niet meer. Oh, dit is niet te doen. Oh, je doet het ergste van Jan. Hé, hey, jongens. Ik ben kapot. Ik ben nu ook kapot. En de video staat op 14 minuten. We zijn ongeveer 14 minuten. Iets minder dan 14 minuten zijn we bezig. En ja, we moeten ze gewoon pakken. Klerenleiers. We moeten ze gewoon hebben. We zijn inmiddels een beetje in het midden van de Maaswijk zijn we. En we zijn op een gegeven moment een stukje teruggelopen en de volgende straat ingelopen. En ja, vertel. We gaan deze straat in. Nou, oké, zo. Oké, nou mensen, we gaan hier naar links af. Heel mooi. Hier. Oké, dan. Helemaal mooi. Is weer wat anders. Ja, dus. We hebben nog 2 minuten en 35 seconden. Op een nieuwe locatie. Oké, ja, dat is al die verkeerd, maar. Het is toch wel, dat is niet gek, maar toch wel weer goed. Dat ja, nee. Anders wordt het een beetje last begeven. Ik moet wel een beetje doen even voor het goede, maar. Ook al niet gek. Wacht even, man. Help eens. Ja, oké. Okay. Oh, dit is beter. Oh ja, in de tuintjes zitten. Daar zie je onszelf. Oh ja, oké. Okay. Ja, dat is. Dat is al niet gek. Ja, we maken er even wat goed van ondertussen. Dat is ook mooi. Doorlopen. Ja. Gaan we een beetje overal tussen het doorwegje pakken. Dat is helemaal mooi. Even wachten. Oké. Kom ik dan zo aan de ergens aan de linkerkant zijn. Oké. Okay. Ja, is goed. Wacht even. Moet het even kijken. Even. Nog nooit zo moe geweest. Oké. Okay. Nee. Nou, we zien er gelukkig nog niks, maar. Nee. Oh, zo. Dat is niet niks, zeg maar. Oké. Okay. Dus ik kijk, toen we begonnen, was ik misschien dezelfde kant op zee gegaan. Ja. Wij gingen. Ja, die mogelijkheid. Daar hebben we zeker een grote voorsprong. Ja, want zij moeten nu rennen als een gek. Ja, dat ook. We mogen nog even. Ik weet niet hoeveel conditie Joost heeft, maar daar heb ik ook geen idee over. Maar ik weet het ook niet, we gaan gewoon recht door. Van Makker weet het in ieder geval dat het niet zoveel conditie heeft, maar dat is op zich. Wordt een beetje verschuilt tussen die wijken door, tussen die straten. Ja. Dus dat is best wel wat we kunnen doen op dit moment. Ja, dat het. En dan kom ik wel best wel ergens op de goede kant. Kijk, goedemiddag. Ja, goeiedag allemaal. Goed. Nou, we zijn al 9 minuten bezig. Ja, en. En dus ongeveer 50 minuten gaat het duren. Ja, dus, we zien wel. En we gaan proberen lekker met z'n tweeën ons best te doen om het te winnen. En ja, mocht het lukken, hebben we gewoon mazzel. Ik wil een beetje om eens te kijken hoe die komen. Anders zijn we dadelijk weer de pineut. Je weet nooit waar ze zijn, dat weet je nooit. Nee, daarom, ja. Anders. Dat is leuk aan het spel, want je weet nooit waar ze zijn. Nee, ja, zo denk je dat ze ver zijn, zo zit het dan eens onverzacht. Ja, precies. En dat ze, zoals jullie vast wel misschien zullen weten, bij de vorige video hebben we dat ook kunnen zien hoe het verlopen is. Maar ja. Dat is ook niet verkeerd. Maar, dat had ik gevonden de vorige keer. Ja. Dan mag ik hem afsteken, want ik wist wel een kotte persoon. Ja, dat voor mij wist ik gewoon ergens op een of andere manier. Ja. Ik kwam er tegen, toen was het spel afgelopen. Ja, toen was het ineens een mooie actie, gelijk op dat moment. Mooie actie. Dat is niet verkeerd, hè? Een nieuwe locatie verzonden. Ja, dat is niet verkeerd, hè? Het kan maar weer mooi zijn. Zullen we even vier door. Ja, hier dus. Oké, dat is mooi.
Ja, dit is wel even een... volgens mij is deze kou volgens mij iets minder erg dan wat jullie vorige keer hadden, geloof ik. Ik heb geen idee, of niet? Vorige keer was echt ijskoud, jongens. Niet normaal. Nee. Ja, dan is het nu ietsjes beter voor de verandering, denk ik. Mijn handen deden pijn, jongens. Ja, dat geloof ik ook best wel. Ja, mijn mobiel en camera kon niet eens vasthouden. Ja, toen was het ineens even van... Ai, ineens. Ja. Ja, dat was... Ik had wel kruilschoen bijna of zoiets. Ja, zoiets zei je denk ik in de interview dat je geen antwoord bij had. Maar, ja, het okay. Ja, kan gebeuren, maar... Ik kan ook niet alles hebben, dat is allemaal zo. Hoe is het met jou? Ja, bij mij gaat het nog wel goed, nog tot nu toe nog, maar... Oh. Het... echt door en doen moet nog niet, maar ja... Ik merk het wel met rennen, merk het wel dat je wel gaan moe wordt, maar mijn conditie is wel tot nu toe nog steeds wel goed. Dus het kan wel mooi wezen, maar... Gaan we zo? Hartje kievelen. Oh, cowboy. Is mooi. Het kan wel mooi wezen. Ja. Gewoon even ervoor zorgen dat er... Okay, ja, man, aan het einde van de straat gaan we rennen. Ja, oké, dat is goed. Want we feiten van afstand alleen maar. Ja. Want ze rennen natuurlijk ook. En wij niet, wij lopen nu af van rusten. Ja. En vandaag even knallen. Ja, we gaan dan weer even voorop naar voren weer eventjes. Dan is weer even kijken tot hoe ver we even rennen, maar dat komt wel goed. Dat was ook toch Maaswijk, de overkant? In principe is dat deze stuk is ja, ook klopt, gewoon... Ja, dat klopt. Dat was ook nog steeds maar. Dan gaan we naar de overkant toe. Ja. Kijk of het lukt. Ja, ik denk dat we dan lukken, maar dan moeten we eens even kijken waar nog een bruggetje is om naar de overkant te lopen. Maar, nee, er zijn geen bruggetjes, alleen maar wegen die naartoe gaan. Oh ja, natuurlijk. Ja, dat is alleen maar makkelijk. Weer even. Moet dus daar aan de andere kant zijn. Wacht even. Oké, okay. Moet het even kieken even voor het goede. Oké, okay. Dat is heel mooi, even kieken. Even kijken, is er iets? Ja, dat is ook een soort brug. Ja, dat is ook mooi dan. Oké, okay, dan gaan we weer even. Hup, dan gaan we weer even rennen. Even een stukje rennen. Had ik die. Eens even kijken hoor, dan gaan we hier naar de overkant toe. Ik zie nog niks, gelukkig nog niet in ieder geval. Gelukkig. Ja, dat is mooi. Sorry. Maar ook zeker wel op de kant van Maaswijk. Ja, daar gaan we gewoon even vissen. Ja, oké, okay, we doen gewoon zo, anders gaat het al niet goed. Ik ga zo dood. Ja, we houden het zo leuk mogelijk. Ook niet gek. Het is even niet niks. Ja, dat is niet niks, denk ik. Nou ja, zolang we maar in de omgeving Maaswijk blijven, is het gegeven. Dan ga je ook een stuk. Ja, we gaan weer even een beetje een tussendoorwegje zoeken. Dat is op zich al niet verkeerd, maar... Even kijken waar de laatste locatie doorgereden is. Ja, dan moeten we even inderdaad kijken van wat een beetje te doen zal zijn. Ik heb aardig pijn in mijn voeten. Voor mij is het niet echt een goede zet geweest om mijn schoenen... Ik had beter mijn sportschoentjes aan kunnen trekken. Ik heb nu mijn skilaarsjes aan. Maar ik voel nou wel aardig mijn benen. Ik voel wel aardig mijn pootjes. Voel ik al aardig. En ja, het is gewoon... Joost loopt een klein stukje voor me. Hier zie je hem. Joost loopt wel een klein stukje voor op mij. En ja... Ik zit ook gelijk te kijken. Even kijken. Nee, daar zie ik ze niet. Ze zijn echt hier achter ergens gelopen. Dus 18 minuten zijn we onderweg. Ongeveer 18 minuten. Ik heb natuurlijk iets een paar seconden voordat we begonnen heb ik de camera aangezet. Dus ik hou ook een beetje de tijd aan van. Van de camera. We zijn inmiddels die smalle straatjes vlakbij de dijk tussen Waterland en Maaswijk zijn we gelopen. Kijk, hier woont een Sparta supporter. Die zal geen goede dag gehad hebben gisteren. Dus, Maar wij wel. 7-0! Ja, moet ik het toch nog even invrijven. Ze zijn echt een heel stuk verder. Ik ga toch maar weer een stukje rennen, want we moeten echt op een gegeven moment
Moet je rennen. Wat valt er nou? Op de grond voor mij? Nee, dat is niet voor mij. Dus ja. Nou, we lopen op de Suzy Groenewegstraat. Hoe heet het? Suus Groenewegstraat. We zijn nu weer vlakbij het winkelcentrum Maaswijk. Ze hebben eigenlijk zeg maar een soort boog hebben ze gelopen. En voort Joost! Ze hebben een soort boog gelopen. Je loopt nu zeg maar weer richting. Je loopt nu weer richting het winkelcentrum Maaswijk. Als je hier rechtdoor loopt. Maar is hier afgelopen. We hebben al een beetje locatie gevonden. Over 20 seconden krijgen we een nieuwe locatie door. Dus heel even geduld. Oh ja. Ja, dus die, ja. Kijk, ze is precies goed. Oh, ja. Ze kunnen denken dat we overal naartoe kunnen gaan. Oh ja, ja, dat was wel mooi op zich. Ja. Dat is een mooi plekje om door te geven. Ja. Je kunt een beetje op het dwaalspoor zetten ook. Ja, dat is ook inderdaad al niet gek. Precies. Ja, het is wel weer zo'n goede ding, zal maar zeggen. Daardoor. Oh ja, ja, dat is nog het allermooiste van alles. Ik weet niet. Nee, we gaan terug. Nee, wat? Het is wel een beetje een doodlopend paadje, geloof ik, helaas. Ik bedoel dat we een doodlopend paadje. Want anders krijg je zo'n effect van dat het niet te doen is. Niet te doen? Nee. Dat zijn we zo niet te doen. Nee. Het kan weer mooi wezen, maar ook al niet gek. Ja, ja. En we zijn nog steeds van het... We gaan hier rechts, joh. We gaan daar rechtdoor. Ja, oké. Okay. En ondertussen voor de mensen daar zo aan de andere kant. We zijn nog steeds van het lopen. Even aan het kijken waar we nog verder naar tussendoor kunnen scheuren. Ja, precies. Dat is ook we mooi. Wij kunnen lopen. Ja, dat het een beetje goed te doen is, hopelijk. Ja, dat is mooi, mooi. Oké, okay, autootje tussendoor. Ja, moet kunnen... Het kan maar mooi wezen. Ja, we zijn inmiddels al een kwartier bezig. Ja. Zo onderhand een beetje zo. Nou ja, wel één voordeel, je wordt wel lekker warm van het lopen rennen, maar... Nogal. Dat is ook niet niks, maar... Dat is even niet niks, inderdaad. Nou ja, het kan maar mooi wezen voor het goede. Nou, al die jaren niks, leuk, gewoon geen conditie. Nee. Ook al ren ik misschien niet vaak, maar ja, door dat fietsen krijg ik automatisch al conditie van. Maar, ja, kijk, als je vaak fietst, dan heb je conditie. Ja, dan is wat het dan inderdaad, maar... Ik bedoel niet de fietsen dan naar het werk toe, vanuit naar werk. Ja, en nou heb ik ook al een aantal keren al meegemaakt dat ik ook wel eens veel verder weg heb gefietst, maar dat was alweer een tijdje geleden ondertussen alweer. Maar dat komt nou helaas niet meer voor. Jammer genoeg dat ik moet zeggen, maar we moeten even rennen. Ja, want anders kunnen we het dadelijk niet meer. Of anders gaat het dadelijk niet meer worden. Maar rechts. Ja, hier is rechts, oké. Helemaal goed. Een beetje Maaswijk tussendoor. Even een potje scheuren door de wijk. Ook goed. Oh ja, het... vreselijk. Hier doet het echt van. Ja, dat was... Even mijn sjaal op berg. Ja. Oké, waar zijn ze? Zo, we zijn vlakbij ze. Nou, het is die oude nog. Is dat de oude nog? Stop. Zo, tering. Ze zijn helemaal teruggelopen naar de Maaswijk. Ja. Ze zijn helemaal teruggelopen naar het winkelcentrum Maaswijk. Dus we moeten een aardig stukje lopen. Ze zijn helemaal teruggelopen naar de beginlocatie, zeg maar. Waar we de spijkenissen vlucht zijn begonnen. En ja, dat is gekke werk, zeg jij. Foef, dit valt echt zwaar tegen. Ik heb natuurlijk eerst ben ik op de vlucht geweest. En nu moet je jagen. Ja, en dat is toch weer een andere piece of cake. Want je loopt eigenlijk constant loopt je achter de feiten aan. Oh. Tatjana, waar ben je? Tatjana, waar ben je als ik je nodig heb? Verschrikkelijk. Wat een verschrikking. Maar we zijn ook alweer aardig dichtbij. Ik zie daar het winkelcentrum al. Ik zie daar iemand met een donkere jas lopen. En ik weet dat Kevin...
Ik had de camera uitgezet. De camera was uit. Potverdorie. Nou, ik heb de camera weer snel gewoon gezet. Ik was vergeten, ik had per ongeluk de camera uitgedrukt. Dat is wel super irritant, want je drukt heel snel, druk je wat weg. En Joost kijkt rechtdoor. En ik, weet je wat ik doe? Ik kijk even gelijk even de tussenpaadjes. Want als je ze in één keer zo hier even uit een of andere tussenpaas ziet rennen, dan kan je ze snitsen. Verkeerd aan. Zullen we even een beetje ervoor zorgen dat we dat allemaal een beetje opstaan? Ja, dat is ook mooi. Dat is ook mooi. Ja. Ja, dan voor nu is het even inderdaad. Draait hier links of links? Oh ja, oké, dat is helemaal goed. Even kijken. Oké. Okay. Ja, dan gaan we hier zo weer even koekelen. Even ervoor zorgen dat ze ons niet zullen zien of tegen. Maar ja. We maken er wel een leuke wegjes van. Ja, sowieso. Kom. Dat is nog goed. Ja, toch? Zo niet dan toch? Ook goed. Helemaal mooi, ja. Het is helemaal mooi. We zijn nog 17 minuten bezig, Ramon. Ja, dat is ook. Goed. Ja, dat is niet verkeerd. En dan zal maar zeggen. Maar... Oh, I'm sorry. Zo. Ik hoop echt dat we hier gaan winnen, man. Ja, dat zou mooi zijn. Ja, dat is mooi zijn. We gaan het bij de betalen. Ja. Dat is mooi meegenomen. Ja, we hopen op het goede, zal maar zeggen. Als we winnen, dan is het wel een beetje. Ja. Maar blijf opletten, Ramon. Ja. Ja, wat het zou minder zijn als we opeens of ons hun zien. Dat zou minder zijn. Dan komt het risico's door elkaar nu, hè? Gewoon heen en weer. Ja, we moeten een beetje de wijkjes doorheen scheuren, zal maar zeggen. Ik hoop dat onze dag goed werkt. Ja, ik hoop het ook. Ja, dat zou mooi zijn. Het zou niet gek zijn. Ja, wat weet je van? Ja, we moeten eigenlijk een beetje zoveel mogelijk bij de wegen een beetje vandaan blijven, denk ik. Juist, de open plekken moeten we vermijden. Ja, want anders is het helemaal makkelijk te zien voor de. Kijk, als we tussendoor een beetje pakken, dan is het minder zichtbaar voor ons. Dat, ja, we moeten het hun zo moeilijk mogelijk maken. Dat is het leukste van. Een plekje nog een minuut. Ja, oké, dat is wel mooi. Even kijken waar deze weggetjes eindigen. Eens even kijken. Kan dat niet zo dat dit is alles een probleem? Het is even kijken. Ik ben benieuwd of je. Volgens mij ziet er ook nog wel een weggetje achterin. Ja, ja, dat is wel beter. Dat is goed werk. Is helemaal beter zo. Wat is eigenlijk het verschil tussen achter hun te rennen of hun achter ons? Wat is het verschil? Is er nog een verschil tussen? Niet echt. Nee. Bij ons doen we om de zoveel minuten een locatie besturen, dat krijgen zij. Ja, precies. We zijn daartoe, maar als zij aankomen zijn we al weg natuurlijk. We door blijven lopen. Ja, precies. Dat is ook al niet verkeerd, zal ik maar zeggen. Maar het heeft zijn goede dingetjes, maar. Juist. Dat is helemaal mooi. Gaan we einde van deze pad gaan naar rechts. Ja, zoals je kunt zien mensen, hebben we ook weer een wegje waar we uit moeten lopen. Maar dat komt ook helemaal goed. Ja, dat is ook helemaal super. Het kan maar mooi wezen. Oké. Ja. Waar is jij de bank? De camera vast zou ik mijn telefoon. Ja, dat is eigenlijk dat is dan weer hetzelfde als wat we doen. Dan ook een beetje allebei iets in de handen houden. Nieuwe locatie is gestuurd. Oké, dat is niet verkeerd inderdaad. Nou ja, zoals jullie kunnen zien, even in het heel kort, even omgevingje tussendoor zo, even een klein stukje zo, een beetje weer zo. Ja, dan heb je een beetje het idee waar we een beetje waar we zitten. Dat is ook mooi. We hebben allemaal recht door, Ramon. Ja, dat is goed. Dan komt het helemaal op zo'n goede kantje. Dat is zo'n plek. Ja. Dan gaan we hier naartoe. Oké, dat is heel simpel. Als we ons zien, dan zijn we de lul. Ja, dan moeten we helemaal in de dingen. Dus tussen de gebouwen blijven. Ja, want we waren ergens begonnen of zo. Ja. Dat is ook niet verkeerd, maar. Het lijkt me zeggen dat het daar nou nog zijn, dat zou een beetje minder goed wezen, maar... Ja, ik weet wel zeker dat Mark met ook gaat lopen, die zal wel dood, dus... Ja, die zal wel snel moe worden, denk ik, met lopen. Dat zag ik bij de vorige video, zag ik dat. Zeker hoeveel die rookt. Ja, mensen die niet roken, ja, die zullen enigszins wat meer conditie kunnen hebben, maar het moet wel aan liggen hoeveel, denk ik. Een beetje. Ja. Even kijken. Oké, eens even kijken. Nou, als mijn recht hoor, man. Oké, ja, dat is goed. Dan is het... Hé, hier zie ik alweer mijn oude school. Alweer. Dat is ook mooi. Ja jongens, mijn oude school waar ik op, waar ik op gezeten heb. Dat is niet verkeerd, maar het was even in het kort even gezien. Uit de branding. Ja, vroeger heette dat hier zo de Hartelschool, dat is niet verkeerd.
Maar ja. Oké, zo zoek je het naar weg. Oké. En tussendoor houden we ons nog steeds even heel goed bezig met de weggetjes hier tussendoor om te kijken van waar we heen gaan en lopen, zullen we zeggen. Ik zie nog niks achter ons, dus tot nu toe hebben we nog... Kijk voor hier naar rechts kunnen gaan. Ja, hier zo heb ik nog tussenweggetje inderdaad, dat is ook niet verkeerd, maar... Oh ja. Tenminste, als het goed is, ja. Zo bekend ben ik hier niet namelijk, dus ja, nee, ik zelf ken wel hier, ik ken best wel wat weggetjes hier zo, maar ik zal niet zeggen dat ik ze overal ken, maar wel, ik ken wel een aantal weggetjes wat tussendoor. Ja, is goed, drie, ja. Ja, is goed, hè, drie. Goed. Boah, ja. Dat is niet gek, maar wel goed. Is het te doen? Ja of nee? Het gaat. Het gaat. Maar ik ben benieuwd waar zij nu zijn eigenlijk. Ja. Ja, dat is inderdaad wel even een goede. Want dat is inderdaad de goede vraag of hun ver zitten of dat ze dichtbij zitten. Dat weet je natuurlijk niet, hè? Nee, dat is altijd maar de vraag inderdaad. Maar ja, we zien of we merken of we horen het wel. Ja, het is horen denk ik niet, maar... Het spel is al nu al 22 minuten bezig. Ja, nee, precies. Dat is... En we lopen gewoon de hele tijd. Ja. Tot nu toe... Dat is door die woonwijk heen. Ja, ja. Dat is niet verkeerd in dat we... We hebben zo'n plek. Die zijn door. Ja. Ja, dus inderdaad, we hebben een... Ja, open straatjes, een beetje zomaar. Ja, dat is ook plek. Ja, je moet inderdaad even weer kijken of we dan ook weer een leuk tussendoor paadje kunnen vinden. Ja, denk ik wel. Gaat over, oh ja, sorry. Even wat je gedaan, een beetje. Nee, op de jongens. Ja, de jongens ook tussendoor even kijken. Voor de rest is er nog, gelukkig nog, niks te zien nog, maar ja. Voor je het weet. Ja, dat zijn ze niet achter ons. Daar mag ik gaan. Ik ben helemaal kapot, ik kan niet meer, jongens. Ah, mijn poten doen pijn. Mijn kuiten doen pijn. Oh, niet te doen. En dan dachten ze. Nog dat. Dat je gewoon heel spijkenissen. In één keer kan doen. Nou, ik vind één wijk. Vind ik al heel erg. Vind ik al heel erg lastig. Dus. Wat dat betreft. Is het maar goed dat ik het bij één wijk houd. Stel dat je. Wat waardoor jij ze in Groenewoud lopen en. Die gasten zijn al helemaal in Noord of zo. Dan ben je helemaal kapot. Ik heb geen zin meer. Ik heb weer. Ik wil naar huis. Oké. De locatie stond bij het ingangetje. Dus ze zijn hier ook. Daar zijn ze net geweest. Hier zijn ze net geweest, die uit te pakken. Nou, mooie wijk. Fantastisch. Oeh, echt... Tot wanneer? Ze zijn daar door die paadjes heen gelopen. Ze zijn door die hele kleine paadjes hier zijn ze gelopen. En hier ook. Daar loopt Joost. En zo zijn ze dus gelopen. Om binnendoor te lopen. Maar hun kunnen ook niet elke keer rennen. Dus op een gegeven moment moet je toch het ding krijgen dat je vlak dichterbij komt. Zie je ze? Ben nou al moe, jongens. Ik ben nou al helemaal afgebrand. Ik heb pijn in mijn kuiten, pijn in mijn poten. Mijn asem. Lucht. Je moet ook heel goed kijken hier. Oh. Daar kunnen ze ook zitten, hè? Die kleine zijpaadjes, die etterbakken. Waar zijn ze? Waar zijn ze? We moeten ze pakken. Vertel, vriendelijke vriend. Ja. Zo, tering. Yes, tering, hé. Dat gaan we nooit pakken, man. Dat gaan we nooit redden, haast, man. Verschrikkelijk. Kleren zo, zeg. Wat een tering, sorry. We zijn alweer een heel stuk verder gelopen.
kun je de huizen door. Doodlopende weg. Kut, doodlopend. Fuck. Doodlopende weg. Dus helemaal daar gelopen. Ja, ik ken niet zo hard als Joost lopen. Joost die rookt niet, dus Joost heeft meer conditie als ik. Johanna en Wiega en Griola Cola Straat, weet ik veel. Zijn allemaal van die moeilijke namen hier. Te bakken. Waarom kunnen we ze nou niet pakken? Het zou mooi zijn. Zoals ze kunnen pakken, jongen. En anders ga ik de volgende wel weer winnen. Ik zie het somber in. Oh, ik zie het zo somber in, jongens. Ik denk niet dat we deze gaan winnen. Daar ben ik bang voor. Hier waren ze er net. Hoe lang hebben we nog? Is het u dan om? Achtendertig, dus we zijn nog aan. Over de helft heen. Nou, ze kunnen ook die kant opgelopen zijn. Ze kunnen ook hier teruggelopen zijn. Ik heb zo'n gevoel dat ze teruggelopen zijn, want daar heb je niet veel meer. Ja, de overkant. Of ze zijn naar de overkant gegaan. Dat kan ook. Ze kunnen ook dat ze de overkant gegaan zijn. Ja. Ik denk dat ze de overkant. Ga maar zo alsmaar recht doorlopen. Oké, dat is helemaal super. Dat is helemaal toppie. Even een beetje zo doen, dat het een beetje te doen is. Ja, dat is te doen? Ja, dat is mooi om te doen. Het kan maar. Het kan maar mooi wezen. It's bit. Het kan maar mooi wezen. Maar soms kan zeg maar iets onvast gebeuren zonder dat jij hebt. Dat is een beetje benut. Nee, we gaan een beetje overal kriskras door elkaar, joh. We maken er gewoon wat geks van. Dat is onze tactiek, toch? Ja. Kriskras door elkaar. Ja, gewoon waar ik het doorheen schur. Ja, een soort van dan schurren. Dat het een beetje goed te doen is. Dat is helemaal mooi. Ja, even een beetje. Is goed, Ria. Ah nee, is goed, Kevin. Ook mooi. Dat is helemaal mooi, ja. Is helemaal super. Het kan maar mooi, wees het. Oké. Helemaal top, joh. Ja, ja. Ja, het scheelt wel. Het is dan even een beetje in brin, of is het dat je moet rennen, maar nou is het weer even goed, weer even zo. Ja. Rennen is ook wel goed voor de conditie, maar ja, op zich. Je gaat alleen Ja, dan krijg je zo'n idee van. Even kijken. Ik hoef niet daar zijn.
Even kijken, nee, ik hoop het ook niet. Nee. Ook weer gelukkig tussenwegje. Oh, dat is mooi. Een mooi tussenwegje. Oh, geweldig. Wat is dit? Nee. Wat is dit? Oh, nee, het was ergens anders. Oh, oké. Okay. Lijkt dan op elkaar. Ja, dat is inderdaad ook wel een beetje een apart dingetje wat een beetje op elkaar lijkt. Ja, dat is inderdaad ook wel weer zo'n dingetje wat niet niks is. Nou ja, het komt ook wel ergens wel goed inderdaad. Maar... Niks alcohols? Nee, gelukkig nog niet. Nee. Dan is het even kijken of we het voor elkaar kunnen krijgen om de overwinning voor elkaar te krijgen. Dat is ook. Ja. Niet van ons bedoeld, nee. Ook alweer niet niks, maar even kijken voor het goede. Ja, maar rechtdoor. Ja, zolang we maar die mooie tussenpadjes pakken, dan is het goed. Dat is ook mooi. Gewoon lekker ervoor zorgen dat we ons niet zo snel kunnen vinden. Dat leukste van. Ja, dat is helemaal geweldig. Hey. Dat is echt helemaal super. Het kunnen we weer goed missen. Hé, hey, een mooie containertje met een Feyenoord dingetje erop. Ja, dat is niet verkeerd, hè? Dat is mooi, hè? Ja, een tussendoor dingetje, oké. Okay. Zal ze in de gaten blijven houden, man? Ja, ik ga hem nog steeds goed vast. In de gaten bedoel ik, op de jongen. Ja, dat ook. Ja, dat doe ik tussendoor ook een beetje even een beetje rondkijken. Het is weer dat we even kijken van of er nog niks achter ons is, maar kijk, zolang ze nog niks niet achter ons zitten, is goed. Gelijk hebben ze. Ook al mooi. Oké, gaan we daar rechtdoor? We komen bij een leuk speeltuintje uit. Oké, ook leuk. Nou ja, leuk. Ja, meer voor kinderen is het leuk dan. Oké. Kinderspeeltuintje, moet kunnen voor de kindertjes. Oké, gaan we daar rechtdoor. Oké, dat is helemaal goed. Dan maken we daar weer wat moois van. Ja, er zijn ook een hoop stukjes die wel bekend voorkomen, maar er zijn ook wel stukjes bij het afstand van nou. Nee, niet echt zo echt. Ja, sommige straatjes hebben hem vast. Ik kan hem. Ja, loop weer. Ja, loop weer. Oké. Okay. Je hebt hem uitgezet. Ja, alleen waarmee? Ja, geen idee. Maar ik heb eigenlijk alleen maar op de. Ik kan het ook eigenlijk alleen maar. Eigenlijk op één manier vast eigenlijk. Maar. Ja, of ik moet hem misschien zonder erging te hebben, misschien per ongeluk hebben zitten, ja, dat weet ik niet. Maar goed, het komt wel goed, gelukkig voor de rest. Ja, dat vind ik wel het mooiste, denk ik. Dan moet het. Ja, als we dan weer op over plekjes kunnen, dan wordt het wat lastig op een gegeven moment. Nee. We gingen naar onze oude locatie, waar ja. De was. Oh ja, ja. Daar ja. Zijn we op weg. Ja, precies. Ja, dat een beetje uitkijken. Ja, anders gaat het dan alleen niet voor de brieven. Het moet wel een beetje te doen blijven voor het mooie. Ja. Niet mij druk, Herman. Nee, ik had zo'n idee dat ik hem op een manier vast had. Maar ja, het kan ook zijn dat ik hem zonder erging te hebben per ongeluk heb uitgezet. Maar dat was... Maar voor de mensen aan de andere kant, was geen bedoeling hoor. I'm sorry. Nou goed. Ze merken er niks van hoor. Nee, de anderen merken niks van. Nee. Ze merken niks van, Ramon. Nee, ja. We houden het simpel, we houden het makkelijker. Dan moet steken door. Oh ja, dat is beter. Ja, het is wel. Het is gelukkig te doen, zo zal ik maar zeggen. Nee, het is warm. Ja, dat ook, ja. Ja, op een gegeven moment ga je het wel warm van brieven doen. Dat dan. Oké, dan. Joep. Gaan we even tussendoor een wegje weer pakken. Ja, wat dat is beter, dat is even beter dan die open stukjes. Dat scheelt wel even. Dat is wel beter, hè? Ja, dat is niet verkeerd. Dat is, het kan maar mooi wezen voor het goede. Het mooi wezen. Beter zo. Ja, hij gaat lekker, jongens. Hij gaat lekker. Toppie. Ja, lekker. Dat is niet verkeerd. Ben je maar... 32 minuten bezig? Ja, dat is wel beter. Ja, dat is ook niet verkeerd. Nog iets minder dan een half uur. Ja. Ja, dat zijn niet verkeerd. Dus ik denk, als we dat volhouden tot op zo lang, dan is het mooi. Ja, ga je naar rechts. Ja, dat is helemaal goed. Nou, dan kan je naar de auto komen. Ja, oké. Helemaal top. Oké, dan... Voor het goede. Als er ergens aan de rest ligt, kan zijn jou nog even. Eens even kijken. Ja, voor de zekerheid even. Ja. Soms weet je het maar nooit, hoe het loopt. Het mooiste is, we moeten zeggen, moet je even slim zijn, zullen we zeggen. Ja, slim zijn, je moet wel vinden alles in de gaten houden. Ja, dat ook. Ja. Dan kunnen we nog verder mee. Dat is helemaal goed. Je moet wel op het wachten zetten. Ja, hun zoveel mogelijk. Het is het mooiste als hun zoveel mogelijk moeten gaan zoeken, dat is het leukste. Juist, ja, gaat.
hun film moeten zoeken en wij zoveel mogelijk een beetje tussendoor te blijven lopen. Wat denk jij waar ze zijn? Ja. Zullen ze nou moe zijn op dit moment? Ja, ik heb wel ergens wel een vermoeden dat ze wel ook wel tussendoor moe zullen zijn van altijd gelopen rennen. Ja, het kan zijn dat we meer aan het rennen zijn dan dat we weten, ik weet het ook niet. Ja, precies. We zijn dan hier de grote weg over gestoken. En dan zijn ze die wijk ingegaan. Dus ja. Ze zijn nog niet moe. Ik zie dat ze volop actief bezig zijn met het rennen en weglopen. Ze kunnen ook die kant op gelopen zijn, maar dat denk ik niet. Ik denk dat ze met deze wijk ingegaan zijn. Even een nieuwe locatie bekijken. Even een nieuwe locatie bekijken. Waar zijn ze? Daar. Dus waar zit goed. Ik ga rechtdoor. Rechtdoor. Ze zijn in deze wijk. In deze wijk houden ze zich op nou. Dus we gaan naar rechts. En ja jongens. Het zal mij benieuwen wie de tweede aflevering wint. Het zal toch niet weer die Kevin wezen, hè? Die Kevin heeft al een keer gewonnen. Het zou toch niet wezen dat Kevin ineens met 2-0 er vandoor gaat. Dus we gaan het wel zien. Hier heb je ook allemaal van die paardjes. Catharina van Tussenbroekstraat. Daar zijn we. We lopen nu naar achteren. Ik denk dat ze nu naar achteren lopen om ons daar te pakken. Man, kutrenner. Maar ja, het is wel leuk. Ja toch, niet Han. Deze zal denk ik donderdag online komen. Als het een beetje met editen lukt, ga ik deze donderdag online zetten. Is dat ook weer mooi. Ook mooi. Maar ja, laten we eerst het spel maar spelen. Hè? Dat is het belangrijkste. We zijn op de François Le Poelstraat, de Poelenstraat. En ik zag daar wat grills voorbij lopen, maar Kevin en Ramon hebben allebei een zwarte jas aan. Of Kevin en Ramon. Ik zit ook gelijk te kijken hoor, want ja. Elk tussenpaadje, als je ze toevallig net dat tussenpaadje uit ziet komen, dan kan je er achteraan rennen. En Kevin heeft geen goede conditie, dus als ik denk ik een minuut of 10 achter hem aan ren, of 5, dan gaat het wel lukken. Dan krijg ik hem wel te pakken, die klerenleier. Want hij mag niet nog een keer een spijkernisse vlucht winnen. Dat zou ik echt niet tof vinden. We moeten op een gegeven moment moeten we deze kant op. Wilhelmina Bladergroenstraat. Hier liepen we net ook al. We zijn weer bij het wijkcentrum. Ze lopen rondjes, man. Hier hebben we net ook al gelopen. Dus ze lopen rondjes. Ze zijn een beetje aan het triggeren bij ons. De klootzakken zijn echt aan het triggeren. Maar ze lopen constant hetzelfde stukje. Lopen ze. En ging de conditie er maar een beetje uit bij hun, hè? Zou wel een stuk beter zijn.
Ze kunnen overal naartoe gelopen zijn. Ze kunnen die kant op, ze kunnen die kant op gelopen zijn. Maar ze kunnen ook hier achter die school gelopen zijn. Dus ja, ze kunnen eigenlijk alle kanten kunnen ze op. En ja, het is gewoon afwachten, jongens. Ik ben reuze benieuwd. Hoe is de stand van zaken? Ja. Het kan zijn dat ze daar gegaan zijn of die kant op gelopen zijn. Ik denk dat ze die kant op gelopen zijn. Ja, ik denk dat ze die kant op gelopen zijn, die ettenbakken. Dus we gaan gewoon deze kant op. En ik heb zo'n gevoel dat ze deze kant op gegaan zijn. Dat ze hier achterin de Maaswijk, hier hebben we weer het anker. Waar zijn ze heen gelopen? Ja, zie je, ze zijn die kant op gelopen. Oh, nee. Dat is die oude nog. Zo, ze zijn daar zo. Ah, dat zijn de oude nog. Oh, ze oude nog. Zie je, ik zei het toch. Ik zei het toch, ze zijn gewoon die kant op gelopen. Ze zijn hier ergens in die wijk verstoppen ze zich eigen. Camera uit. Mijn camera pleurt elke keer uit. Maar het kan dus zijn, ze zijn dus in deze wijk zijn ze dus. Daar hebben ze dreigen opgehouden. Dus ze moeten in die wijk. Dat is een beetje de achterkant van Maaswijk. Daar moeten ze dreigen bevinden. Hij vindt dat zijn hun best moeier als wij. Ja, dat zou best zijn zo. Ja, dat is op zich is wel een mooi voordeel als we een beetje tussen kunnen lopen dat we nog niet zo hoeven te rennen nog. Maar... Zeker niet. Ja, of zo. Paard ons weer in de zin. Ja. Ja, ja. Oké, dat is helemaal goed. Ja, of ze moeten opeens... We gaan weer terug naar een andere wijk toe. Oké, dat is helemaal goed. Oh, ja, dat is helemaal goed. Dan komt helemaal op zo'n goede kant, ja. Maar we moeten niet de schat op, want we gaan daar de steeg in, naar rechts. Ja, oké, ja, dat is... Dat is een open plek, hè? Ja, daarom, ja, nee, dan... Risky. Ja, een beetje risico lopen. Dat is niet... Dat willen wij niet hebben. Nee, dat is niet goed. Maar we gaan weer door de steeg gestegen. Ja, oké, gaan we hier dus... Ja. Dat is mooi. Dat is niet niks. Nee, ik heb een nieuwe locatie gekregen. Ja, beter. Ja, het is een beetje. Oh, kut. Ik heb een beetje haast. Een beetje, maar even een beetje. Dat een beetje te doen is in ieder geval. Ja, ja. Met lopen is wel een beetje vol te houden, zo denk ik wel. Ja. Ja, mocht er nou een moment komen dat we moeten rennen, ja, kan je dan is dat gelukkig niet anders, dan moet het er bij horen. Maar, dat komt helemaal goed. Zo, ja, hier kan je niet verder. Hier kan je niet verder, maar het komt ook wel goed. Ja, als, je doet ergens waar, Jan. Even wachten, Ramon. Je yes. Uitkijken. Yes, oké. Okay. Op plek, even wachten. We moeten dus een aantal even kiefjes. Yes, dat is helemaal mooi. Even kijken, is er wat... Tot nu toe zie ik nog niks, maar even kijken voor hoe lang. Ja. Ik hoop dat we echt moeilijk gaan krijgen, dat het zou mooi zijn. Maar... Ik hoop echt dat we hun lekker moeilijk mogen gaan zoeken. Ja, precies. Zijn we nog geweest, maar. Oké. Oké. Oké, dat is mooi. We mogen inderdaad iets beters doen. Oké. Okay. Ja, ja, jongens. Oh, sorry, dat was geen bedoeling. Tot nu toe zijn we weer even bij een ander stukje van de wijk rondlopen. Ja. Ja, we moeten even proberen uit het zicht te komen ondertussen. Ja. En dan gaan we weer proberen weer even andere tussendoorpadjes te vinden en doorheen te lopen. Dus dat komt helemaal goed. Oh ja. Oké, okay, helemaal goed. Helemaal super. Even een klein stukje hier zo mee. Dat is beter weer even zo. Ja, we kunnen weer tussen de loop. Ja, dat scheelt ook weer in de loop. Ja, is niet verkeerd, hè? Dat is mooi. Hè? Goh, hun hebben dadelijk echt een heel leuk zoekwerk. Dat is niet verkeerd. Ja, dat hebben ze de hele tijd in. Ja, dat is helemaal goed, hè? Ah, klopt, gewoon niet. Nee, dat geloof ik best. Ja. Ja, door dat geloop, dan weet je wel hoe dat gelopen is, zal ik maar zeggen. Door het geloop. Ja, dus, ja, door dat geloop weet je wel hoe het zal zitten, zal ik maar zeggen. Ja, naar recht door. Ja, dat kan nog heel leuk worden. Totdat we een nieuwe locatie krijgen, gaan we anders op. Ja, dan gaan we ineens even weer een andere weg op. Ja. Dat is helemaal super.
man. Oh, nee. Oké. Okay. Let me see what I can do. Nee. Let me see what I can do. Voor de goede zaken. Nou mensen, ik loop hier tegen een paar takjes aan, maar oké, dat is gigant. Ja, dat boet heel toch niet? Nee, dat boet niet. Nee, dat boet inderdaad niet. Het is meer het hele spel die wel boeit, zal maar zeggen. Dat, ja, met z'n dildo. Nou, die heb ik gelukkig niet, maar dat scheelt weer. Dat is niet gek, hè, maar wel goed. Het kan maar wat goed hebben. Oké. Okay. Ja, oké. Okay. Dan gaan we gewoon weer bij een ander wegje, tussen de loop. Iets. Dat hier zo hier ergens hier. Oh ja, dat zou mooi zijn. Ja. Ja, dat zou niet gek zijn. Dan is het weer naar dat kijken van hoe en wat. Van hoe en wat? Ja, voor de goede zaken. Dan, dat is mooi, mooi. Ja, gaan we niet ook. Dat is al niet gek inderdaad. Het kan maar mooi wezen. Oké, okay, ja, ja. En dat gewoon weer in onze oude locatie. Ja, dat is ook inderdaad dat al. Nee, het kan me weer zo. Het kan me weer zo'n goede dingen maar hebben. Oké. Okay. 38 minuten zijn we al bezig, Ramon. Zo, ja, dat gaat inderdaad toch. Wij gaan winnen. Ja, ik heb zo'n gevoel en zo'n idee heb ik al een beetje eigenlijk ergens. Maar, ja, helaas kunnen we het nog niet gelijk waarmaken, maar wel het gevoel hebben dat was van. Ja, dat wel. Ja, ik krijg wel een beetje het vermoeden dat het zover gaat komen, maar het kan maar weer mooi wezen. Dat we eigenlijk zo'n steen hier staan, want dan kunnen we dat natuurlijk door. Ja, dat zou misschien al niet gek wezen, maar. De 50 seconden. Ja. Kijk eens uit de locatie. Ja, zeg hier nog een mooi tussendoor een paardje of is het weer wat anders? Ja, dat kun je niet doorheen remoten. Ja, dat is ook al niet verkeerd. Dat is mooi. It's Bietersen, oké. Okay. Ja, het is gewoon even af. Nee, dat is veilig. Ja, tot nu toe gelukkig nog. Ja, nog wel gelukkig. Dat is wel niet verkeerd. Het kan maar mooi wezen. Oh ja, we lopen even een auto tegemoet, maar dat moeten we gelukkig ook niet wezen. Maar het komt best goed. Ze moeten hier ergens zijn. Klootzakken. Echt geen zin dat Kevin er met de tweede ronde vandoor gaat. Zou ik echt niet tof vinden. Ik verdien ook wel eens een keer om te winnen. Ja, toch? En anders stop ik er gewoon mee. Het spijker is vlucht. Als die godverdorie elke keer wint. Ik mag ook wel een keer. Ik mag ook wel een keer winnen, ja. Ik mag ook wel een keer winnen. Ja, dat mag ook wel een keertje. Godverdorie, elke keer die. Elke keer die Kevin, paardenlul. Hè? Ja, terug naar het winkelcentrum zijn. Ja, het kan wel. Het kunnen allemaal tactieken zijn. Hij zei, ik heb een speciale tactiek, heb ik. Dus het kan allemaal, jongen. Ik zou het echt niet weten. Ik zou het echt niet weten, jongens. Ik zou echt niet weten waar die klootzak zich aan bevinden. Nou, we hebben weer een. Komt weer een nieuwe update waar ze zijn. Dat is die oude. Dit is Lucretia van Meekerenstraat. Ik weet waar ze zijn. Ze zijn bij mijn nicht in de buurt. Ze zijn bij mijn nicht in de buurt. Lucretia van Meekerenstraat. Daar woont mijn nicht. Uit Maastricht. Oh, we hebben nog 10 minuten, jongens. Ik denk dat ze gaan winnen. Ik denk niet dat wij ze. Ja, je moet. Ja. Harriet Vrezenstraat. We hebben nog maar 10 minuten, jongens. En als we ze in 10 minuten tijd niet redden, dan is het afgelopen. En dan hebben we het spel verloren. Dus we hebben nog maar 10 minuutjes om te strijden als leeuwen. En ja, ik bouw als een stekker. Gewoon zo verschrikkelijk. Dat we ze niet te pakken kunnen krijgen, die etterbakken. Het is echt klote. Thank you.
zijn hierachter zijn ze. Waar Sylvia gewoond heb. Daar zijn ze. Hè? Ja, waar Sylvia gewoond heb. In die wijk. Ja, kan ook. Zullen we dat doen? We lopen dus binnendoor. Lopen we. En ja. Ik zie het somber in, jongens. Nog 10 minuten. En dan zijn ze. Is Kevin weer de winnaar van de tweede aflevering. Dus dat zouden we. Alles geprobeerd om het hem zo moeilijk mogelijk te maken, maar het is gewoon zo vreselijk moeilijk als je op jacht moet. Dat is beter zo. Hou het zo. Ja, zolang ze nog niet achter ons. Ik weet niet wat kan gebeuren. Nee, precies, dat ook weer niet. Het, zolang het. Zolang ze nog niet. Aan. Nee, ja, oké. Okay. Zolang ze nog niet af komt zitten, dan is het goed. Ja, en hebben we het wel lach pech, ja, dan zei het maar zo. Maar. Ja, precies. Ja, maar flipper hebben we nog geen pech, gelukkig, dus komt goed. Nee, we hebben nog geen pech. Gelukkig kunnen we niet B100 nadenken, we gewoon wel altijd pech hebben. Ja, dat is altijd pech. Ja. Altijd pech. Ja, dat zou toch wel weer een leuke actie hebben, maar. Ja, ja. Kom best goed, hè. Ik kom helemaal goed aan, ik helemaal super. Blijf gewoon even recht doorlopen voor een nieuwe locatie. Ja, dan gaan we aan de andere kant op de spreken. Ja, dat een beetje te doen is. Dat het mooi te doen is, inderdaad. Zolang niet als je vindt, is het goed. Ja, daarop, ja dat is het mooiste van alles. Zal maar zeggen. Ja, toch niet dan toch dan. Helemaal goed. Zo dan. 41 seconden, een minuut, Ramon. Zo, dat is ook niet verkeerd. Ja, het is niet gek. We gaan even een kwartiertje. Ja, ja, dat is ja, niet gek op zich. Dat kunnen we zeker niet gek zijn. Dan kunnen we lekker voor zich zeggen van, goh, je bent maar gewonnen. Je bent allemaal weer gewonnen, je bent weer verloren. Ja, ja, vorige keer, toen hij vorige keer moest rennen en jij weer achter hem moest rennen. Ja, ik zag hem op een gegeven moment, dus ik sneeuw hem de weg af. Ik wist waar hij naartoe ging, dus ik rende. Ja, dat is op zich ook niet gek, dat is op zich maar. En zeker in een wijk als Maaswijk is dat best wel moeilijk, want Maaswijk is echt huge. Maar Maaswijk is zo fucking groot. Ik ben echt helemaal kapot. Ik heb pijn in mijn poten. Knieën doen pijn. Vreselijk. Niet te doen. Je doet het juiste vijand, Jan. Tering zo zeg. Nou, hier hebben we het winkelcentrum weer. Hier waren we de hele Spijkenissenvlucht begonnen. Dit is de Lucretia van Mekerenstraat, Joost. Het is de Lucretia van Mekerenstraat. En ja. Zijn we nou vlak bij de locatie waar hun waren? Of niet? Deze straat links. Godverdomme zeg. Jezus. Ik denk dat ze hier. Ik denk, ja, wij denken dat ze hier in de nieuwbouwwijk gegaan zijn. Dat ze daarheen gelopen zijn. Dus we gaan denk ik eventjes van wijk veranderen. We gaan hier dadelijk oversteken. En dan gaan we die wijk in. Maar we hebben ze ook geen ene keer gezien. Hè? Kevin die had de eerste keer dat hij me gelijk al zag. Maar Kevin. Ja. Heb ik echt in deze hele aflevering nog geen één keer gezien samen met Ramon. Godverdomme. Ik denk dat ze hier in deze wijk zijn, dus ze gaan die wijk in. Ik denk dat die. Dus de nieuwbouwwijk, hoe heet het ook weer hier, die nieuwbouwwijk. Daar zijn ze, waarschijnlijk. Maar we hebben nog minder dan 10 minuten
En dan hebben ze gewonnen. Nog 10 minuten hebben we nog. 5 minuten nog. Zie je, we zijn al op de helft al. Ik denk niet meer dat we het gaan redden. We zijn daar, Maas. Martina Kramerstraat. Ze zijn aan de overkant gelopen. Nee, ze zijn niet de nieuwe bouwwijk ingegaan. Ze zijn... ze zijn de wijk verder ingegaan. Aan de straat. Ik kan niet meer. Ik denk dat we verloren hebben, jongens. Ik denk niet dat we het gered hebben vandaag. En dat de winnaars Ramon en Kevin zijn. Nou, hier zijn ze ook niet. Kevin, of Joost loopt een stuk voor me. Want ik trek het gewoon niet meer. Ik heb zo pijn in mijn voeten. Ik zal zo blij zijn als dit klote spel afgelopen is. En dan doe ik het pas weer in het nieuwe jaar of zo een keertje. In februari, maart of zo. Maar voorlopig doe ik het echt niet meer. Ik ben echt helemaal naar de tyfus. Eens even kijken. Oh, en op zoek weer. Oh jee. Hey, heb je nou niet in de club? Volgens mij is het wel een bekend stukje waar we gelopen hebben, geloof ik. Dat is niet gek. Of dat ik deze tegemoet. Oh shit. Nee, ik hoop het niet in ieder geval. Oké. Maak het weer wat luxe. De zicht loopt vandaag op pad. Nee, anders. Ja, dan zijn we de benieuwd. Ja, dan is het niet goed. Dan gaan we naar links toe. Ja, oké, dan komt het helemaal goed. Oké. Kijk, we zijn bijna waar gestart wezen. Waar gestart waren, zie je dat? Oh ja, dat was. Camera. Ja, doe gewoon. Zo, helemaal de camera zo. Ja, we zijn bijna weer bij ons startpunt. Ja, dat is al die verkeerd. Dat is wel weer het mooiste weer van zal maar zeggen. Gaan we naar links. Helemaal super. Oh, de wet is die weg hoor. Dat zijn mijn toppen, joh. Helemaal top dan. Ja, toen waren we hier zo in de straatjes weer. Ja, we gaan gewoon lekker kruisen hier zo overal naar. Oké. Okay. Maar overal tussendoor. Ja, we maken er wel weer een leuke wegjes van. Ja, zeker, Ramon. Dat is niet gek, hè, maar toch wel goed. Even kijken. Het kan maar mooi wezen. Het is al afgelopen. Nee, ja, het is alweer. Het is alweer. Het is, je, zou ja, zeggen, ja. Je zou zeggen, het is alweer mooi geweest. Ja, kunnen doen, sorry. Shit. Ja, shit. Doodlopend weg, man. Ik hoop het niet ergens, maar ergens hoop ik het niet uitrit. Oké. Oké. Hij moet het in. Ja, ik weet het, ik zie dat. Helemaal goed. Ja, dat wordt dat. Dat vind je dat wat minder dan dat. Dat is even wat minder dan dat. Dat is van. Ja, dan wordt het maar even. Ja, nee, dan wordt het wat minder lukken. Nee, dat. Monsieur Kevinski, lukt het nog een beetje? Ja, maar mij lukt het nog aardig. Oh, ook recht door. Oeps, er zit een plasje, maar oké, niks aan te doen. Hoe kun je dat doen? Zo, even op links lopen. Hups, oké. Zo. Oh, goed. We gaan naar links kunnen, Ramon. Ja, we gaan even kijken. Eens even kijken waar we heen kunnen. Dat. Even checken. Naar links, links. Ja, links. Ja. Volgens. Oh, ik dacht even bijna dat ik wat zag, maar dan heb ik het mis, gelukkig. Jij hebt al gehoord, dat is niet. Nee. Dan is het maar goed dat ze nog niet. Dat is nog niet tegen me, gelukkig nog niet. Ja, o jee. Alweer niet gek, maar. Even een beetje zoveel mogelijk in de gat houden hier en daar.
Ja, daar gingen we pas door. Oké, dat is mooi. Dat is mooi. Nee, oh, nee, dat was niet mooi. Ja, dat was het. Weet je dat het mooi is? Ja, nee. Ik moest eigenlijk bedoelen dat het niet mooi was. Ja, oké. Okay. Auto's, stop. Ja, een beetje voor de verandering. Met de overkant inderdaad. Oké. Maar als we bijvoorbeeld de locatie door krijgen, dan is het juist niet moeilijk. Dan zeg maar. Nee. Okay. We weten ze waar we zijn. Ja, oké, okay, ja, precies. Dus, dan moet ik eigenlijk inderdaad even meer zeggen van zodra de nieuwe locatie komt, dan moet ik zeggen. Nee, niet. Ja, goed. Voor de zekerheid inderdaad, ja, oké. Okay. Ja, als je dat loopt, hè? Ja, dan is het. Ik ben helemaal kapot. Ik ben echt helemaal naar de klote geholpen. Godverdomme, wat een kut zou je zeggen. Verschrikkelijk. Wat verschrikkelijk zeg. Ik ben echt helemaal op. Ik ben helemaal naar de kloten. Jeetje man, nee. We zijn in de Anke-Servaastraat, zijn we, en we lopen ze nog steeds op te jagen, om te kijken of we ze kunnen pakken, maar ik heb een gevoel dat het vandaag niet gaat lukken jongens, en dat Kevin en Ramon weer de eerlijke winnaars zijn van de Spijkenissenvlucht, aflevering 2. Het is echt jammer. Helaas. Hé, bekend huis. Je ziet ze ook nergens lopen. Je ziet ze nergens vluchten. Dat je ineens een glimp ziet dat ze aan het rennen zijn. Dat je ze in een oogwenk ineens ziet. Helemaal niks. Het is echt helemaal kloten. Echt helemaal kloten is het, jongens. Ik weet wel wat ik ga doen dadelijk en dat is even een rustig eventjes dadelijk even zitten als het helemaal afgelopen is, het feest. Ja, is goed. 5 minuten, Ramon. Ja, dat moet lukken, dat kan niet anders. Dat moet gewoon lukken. Overkant, want staan we daar staan. Oké. Laat maar zeggen, dat is binnen 5 minuten. Op de rennen, doet hij ook. Ja, we proberen weer wat. Dan is het beter wat dan niks, in ieder geval. Dat is niet gek, maar wel goed. Alle tuffwinkels op. Ja, alle tuffwinkels inderdaad. Dat is niet niks, maar... Even kijken. Oké, helemaal goed. It's bittersun. Oké. Dat is ook alweer niet niks, oké. Even kijken voor de goede zaken, oké. Nou ja... door het lopen word je minder snel moe van, maar dat... Ja, sowieso. Met rennen dan merk je het wel, maar... het kan maar mooi wezen. Een lekker zoek, waar je lekker doorlopen. Dat is mooi. Leuk hè jongens, altijd zoeken naar ons toe. Leuk hè. Het zou toch hier kan misschien wel leuk zijn, maar ja, als je moet proberen, dan krijgen het lab. Dat is niet niks hè. Het kan maar mooi wezen. Even checken. Triple checken. Ja, zoiets. Het kan maar weer even mooi wezen, maar... en waar ze zo een dekje ongeveer zitten, is het een beetje... Geen idee, man. Oké. Gewoon koffie. We zijn geen moment bij ze in de buurt geweest. Verschrikkelijk. Vuile etterbak wint weer van me. Die vuile vieze etterlijen. Potverdorie. Ja, je moet ze echt nog net uit hun... Je moet ze echt nog net uit hun een of andere steeg zien kruipen. Dan heb je geluk. Weet je wel, maar het is echt. Ja,
Kunnen we even beginnen met de camera zo, dat het te zien is? Ja, nog één minuut. Dat is niet verkeerd inderdaad. Dat hebben we gewind. Ja, dan hebben we gewind. Ja. Oftewel gewoon ook mooi. Dat is niet verkeerd. Hè. Ja, dan hebben we ons best weer goed gedaan, zal ik zeggen. En dan hebben we ook onze weggetjes ook goed gepakt, dat is ook mooi. Zeker weten. Dat hebben we echt mooi voor elkaar gekregen. Ja, we hebben ons best echt wel. Ik wil eigenlijk niet meer meedoen met bijvoorbeeld. Ja, ja. Als wij maar kan je me verliezen. Ik denk het ook. Nou ja, het moet me wel een beetje doen blijven, maar oké. Okay. Ja, als die verkeerd is, maar wel goed. Ja, het is goed. Wachten, heel veel plekken. Ja, voor dezelfde weet je vanuit waar ze lopen. Dat is niet niks in tot nu toe ziek. Het is goed. Oké. Okay. Zijn ze daar of zijn ze niet? Even kijken. Oké, yes. Het is veilig. Gelukkig. Dat is mooi. Kijk, gericht. Beter. We hebben gewonnen. Pers. High five. Hoppa, beter. Yes, we hebben gewonnen. Beter. Ja. Nou, Mark Joost, jullie zijn de verloren kost. We hebben gewonnen. Dat is niet verkeerd. We hebben trouwens 6 kilometer gelopen. Ja, je redt het niet meer, jongens. We hebben verloren. Het is afgelopen. Verloren, jongens. We hebben verloren. Kevin en Ramon hebben gewonnen. Nou, wat feliciteert. Nou, fantastisch. Klootzakken. 4 kilometer. We hebben totaal 4 kilometer gelopen. Ze hebben het gered, jongens. Ze hebben gewonnen. Ja, ja, dat is niet verkeerd. Dat is, wat, zo dan. Ja, ja. We hebben gewonnen. Eigenlijk voor een goede bericht sturen. Ja, we hebben gewonnen, joh. Nog moeilijk. Ik ga even bellen. Ja, dat is goed. Ja. Zal ik, moet ik hem nog even... nog ja, laat maar zo. Dat is helemaal goed. Ja. Ik hoop het om denkt. Ik hoop het. Ik ben benieuwd. Daar gaat de telefoon. Dat was Kevin. Ik heb dit gewonnen, ik heb dit gewonnen. Waar zijn jullie? Waar zijn jullie? Waar zijn wij ergens? Ik ben begonnen niet waar we zijn. Ik moet even de straatnaam. We zijn vlakbij de Beb Fuikenstraat denk ik in de buurt. Hoe heet dat? Bij de wie? Vlakbij de Beb Fuikenstraat zijn we denk ik in de buurt. De Beb Fuikenstraat ligt hier achter. Ja, Beb Fuikenstraat. Fuikenstraat? Ja. Maar even kijken waar we zijn. Kijken waar we zitten. We zitten bij de. Hier zie je wel, bij Fuikstraat. Bella van Zuiderstraat. Bella van Zuiderstraat. Ja, daar zijn we. Ga even opzoeken op Maps. Ja, we lopen hier wel even naar de Beb Fuikstraat, dat is makkelijker. Ja. Want die andere straat is een stuk moeilijker. Beb Fuikstraat lopen we nou naartoe. Dat is die doorgaande weg. Beb Fuikstraat. Okay. De Beb Fuikstraat. Beb? Beb. B-E-P. Beb. Oh, Beb. Beb. B-E-B. Oh, B-E-B. B-E-B. Ja. Oké, Bebstraat. Beb Fuikstraat zijn wij. Oké, is goed. Ja. Oké, zie ik je zo. Yo. Hoi. Hij heeft weer gewonnen. Kevin is nu weer te snel af geweest. Aflevering 1 had hij al gewonnen. En ook de tweede aflevering van Spijkenisse Jacht, Spijkenisse Vlucht. Heeft hij op zijn naam. Het staat inmiddels 2-0 voor Kevin. Maar er komen nog meer afleveringen. Dus Kevin, ik ga je echt een keer pakken, jongen. Oh, dan gaat er iemand met me. Oh ja, nee, dat is het andere. Ja, ik heb de camera op een prullenbak gezet, maar er is een meisje en die pakt nou een prullenbak. Ik denk, oh, die pakt mijn prullenbak. Waar mijn camera op staat, maar. Ja. Het was een
ding ernaast. Hallo. Nou, ik ben helemaal niet blij. En daar heb je zo, de overwinnaars. Daar heb je de overwinnaars. Daar heb je ze, de overwinnaars. Ze hebben eerlijk verdiend gewonnen. Geef het niet graag toe. Kan niet goed tegen mijn verlies. Paardenlul. Maar de winnaars van de tweede aflevering van de Spijkenissenvlucht. Kevin en Ramonski. Kevin en Ramon hebben eerlijk verdiend de tweede aflevering gewonnen. Teringlaaiers. Val dood. Val dood. Val dood. Val dood. Val dood. Ga jij nou ook al meedoen? Nou, kut. Hij is weer bij de... De winnaars van de... Ik weet niet wat ik allemaal opgenomen heb, want hij viel twee keer, drie keer viel die uit. Oh, oké. Ja, ik denk dat ik de camera of zo, dat ik dat knopje beet had, dat ik hem uitdrukte. Dus hij is drie keer uitgevallen. Bij mij was het helaas nog even een keertje voor, want dat ik waarschijnlijk op. Ja, bij mij ook hoor, dus wat dat betreft, maar ik monteer het gewoon allemaal achter elkaar en dan gaan we het gewoon... Gaan we het gewoon zien, jongens. Dus ik weet dat ik ben bulnat, maar ik heb gewonnen. Zo, nou inderdaad. Ik heb moeie poten. Zo. Hier, mijn onderpoot, jongen, doet pijn. We hebben de hele tijd gelopen. Alleen maar gelopen. Ja, In het begin hebben we gered, maar de rest hebben we alleen maar gelopen. Ja. Wij zijn nu moe. Niet echt eigenlijk. Niet zoals de vorige keer. Niet als de vorige keer. Ja, ik wel. Ja. Ik ben helemaal gebroken. Alleen door het lopen voel ik dan een beetje mijn bisspier een beetje dan... Nou, steek nog een checkie op dan. Ja, ik zal nog een checkie op steken. Ja, we zijn nog steeds op die Beppie Vuikstraat. Hier ook de Beppie Vuikstraat. En... Ja. Nou jongens, allemaal de groetjes van deze kant vanuit de Beppie Vuikstraat. Vanuit de Beppie Vuikstraat, die Spijkenissen zijn we. En ik zou zeggen, jongens, allemaal bedankt voor het kijken. Jazeker. Abonneer op mijn kanaal, abonneer op Joost's kanaal, abonneer op Kevin's kanaal. Doe dat duimpje omhoog voor deze video. Omlaag. Omhoog. En als je nog niet geabonneerd bent, abonneer dus. En druk op het belletje, worden jullie op de hoogte gehouden als er weer een nieuwe video of livestream is. Jongens, allemaal vanuit. Oh, ze gaan knallen hier. Oh, ze gaan knallen. Allemaal vuurwerk. Dat is niet te doen. In ieder geval vanaf deze kant. Iedereen de groetjes van deze kant. En jullie weten het allemaal. Bye bye. En tot de volgende Spijkenisse vlug. Skabedi. Skabedoe. Skabedoe. Gaat hij door mijn vlog heen zitten? Wat een tier. Seks, waar? Waar? Waar seks? Waar? Nou, ik zie helemaal niks hoor. Ik zie helemaal geen seks. Jongens, de groetjes allemaal. En bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het leuk gevonden hebben. En skabedi, skabedoe, skabedabedoe.